Maurits Schaap filmt in het najaar van 1944 het bevrijde, maar zwaar verwoeste Zeeuws-Vlaanderen. Hier is hij in Breskens. Op 11 september 1944 bombardeerden de Engelsen dit dorp. Duitse terugtrekkende troepen waren hier massaal naartoe gekomen om vanuit de haven de Westerschelde over te steken. Behalve de haven veranderen grote delen van het dorp in een trieste puinhoop. 184 mensen verliezen die dag het leven. Het bombarderen begon 's middags om 3:30. Voor de Brescianers een totaal onverwacht gebeuren. De biljetten die van tevoren waren uitgestrooid bereikten nooit het dorp. Gedurende de hele oorlog verliezen uiteindelijk hier 217 burgers het leven. 10% van de bevolking. Breskens is daardoor een van de zwaarst getroffen plaatsen van ons land. De Van Melle fabriek, een grote werkgever in het dorp. Hier maakten ze suikerwerk, wafels en biscuits. De fabriek is op 11 september totaal verwoest. Een oven, alles wat er van deze bakkerij is blijven staan. Het ruimen van het puin. De karren zijn Franse kippers, door de Duitsers op de vlucht in Frankrijk gestolen en hier achtergelaten. Bij het ruimen van het puin worden veel vermeende landverraders ingezet. Ze zijn na de bevrijding gearresteerd op verdenking van samenwerking met de Duitsers. In Sluis is er een groot interneringskamp waar ze worden opgesloten. In afwachting van hun proces worden ze gedwongen in Breskens mee te helpen het oorlogspuin te ruimen. Bijzondere beelden van foute Zeeuwen die onder strenge begeleiding Breskens ingaan om de straten weer enigszins begaanbaar te maken. Bomkraters. Veel puin wordt gebruikt om deze gaten mee op te vullen. Met de komst van de geallieerde troepen kwam er ook veel nooit eerder gezien materiaal mee, zoals deze bulldozer. De eerste dagen verdrongen de inwoners van Zeeuws-Vlaanderen zich om dit apparaat en verbaasden zich over de enorme kracht ervan. Het is streng verboden om spullen weg te halen van tussen het puin. Er is gebrek aan van alles en veel hout en stenen willen ze gebruiken voor de wederopbouw. De bewoners op zoek naar eigendommen mogen alleen met toestemming van de burgemeester zich tussen de puinhopen begeven. De watertoren, door de Duitsers opgeblazen. Voor de overvliegende geallieerde toestellen vormde deze toren een baken op hun vlucht. De HBS achter de watertoren. In de oorlog zat in dit gebouw het Duitse hoofdkwartier. De restanten van de lagere school. In Oostburg is 80% van alle gebouwen verwoest. Met de wederopbouw krijgt Oostburg een heel nieuw stratenplan. Rechtere en bredere straten en een aantal grote pleinen. Dit zijn mensen van de Civil Affairs, in dit geval Fransen. Zij vormden de verbindingsschakel tussen de bevolking en de nog aanwezige geallieerden. Bungelende, afgebroken telefoondraden. Door het oorlogsgeweld is telefoneren onmogelijk geworden. De elektriciteitsvoorziening is eveneens buiten werking. Alle leidingen van de telefoon en het elektriciteitsnet lopen dan bovengronds en zijn dus kwetsbaar. Het zijn dan ook een van de eerste voorzieningen die moeten worden hersteld. Maurits Schaap legt het voor ons vast. Als de nieuwe draden zijn gespannen, wordt er bekeken of er inderdaad gebeld kan worden. Er is verbinding. Contacten kunnen worden gemaakt. Contacten over het scheppen van orde in de chaos in dit totaal ontredderde Zeeuws-Vlaanderen.